De voorste strook heb ik losgelaten. Aan de achterkant begin ik met een 3-strengen opvlecht. Verdeel de pluk in 3 strengen en je doet steeds een pluk eronder door. Links eronder door, rechts eronder door. Dan pak je aan de linkerkant een nieuwe strook erbij en samen gaan ze eronder door. Deze vlecht vlecht ik schuin. Hou je handen steeds op de plaats waar je de vlecht hebben wil. Maak de vlecht iets breder door hem van beneden naar boven voorzichtig los te halen. Aan de korte kant van de zijscheiding ga ik nu weer beginnen. Ik pak weer een strookje, verdeel hem in 3 plukken en pak alleen aan de voorkant een plukje erbij. Haal de plukken steeds over de scheiding heen en hou je handen waar jij de vlecht hebben wil. Het staartgedeelte ga ik hier ook iets breder maken. Rol de vlecht naast elkaar op en zet hem vast met een schuifspeldje. Dan gaat het grootste gedeelte van de zijscheiding ook weer in 3 delen en ook hierin maak ik een 3-strengen opvlecht. Leg deze vlecht om de eerste vlecht heen en zet hem vast met een schuifspeldje. Ik heb een versiering met parels en die zet ik vast met siersteekspeldjes.
Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee.